Aandacht. Spoor 1B, de IC-trein naar Gent-Sint-Pieters en Lille-Flandre. Van 15:50 vertrekt zo dadelijk van spoor 1B. Deze trein stopt in Antwerpen-Bergen, Sint-Niklaas, Lokeren, Gent-Dampoort, Gent-Sint-Pieters, Waregem, Harelbeke en Kortrijk. Deze trein wordt gesplitst in Kortrijk. De eerste 3 rijtuigen rijden naar Lille-Flandre en stoppen in Moeskroen, Togoan, Roubaix en Lille-Flandre. Spoor 11, de L-trein naar Aarschot en Leuven. Van 15:51 vertrekt zo dadelijk van spoor 11. Deze trein stopt in Antwerpen-Bergen, Mortsel, Boeghout, Lien.